De tekst op het projectbord van de verbouwing van Tialf komt nou wat heeghertig oer. Ze wonen zelfs wel het mekka van reetrieden Nederland wezen, maar KNSB en NOC-NSF adviseren je toch oors. En daar had net Els niet een begrip voor. Zoals oud-kampioen Its Postma. Nou, ik vind het zelf bijzonder teleurstellend. En ik vind het naar Tialf en Friesland af vind ik het eigenlijk onfatsoenlijk. Er ben altijd perfecte toernooien bij je georganiseerd, het leeft hier. En het is natuurlijk ook net zo dat ze net na je hal bouwen willen, want dat is zeker ik in orde natuurlijk. Dus ja, het komt bij mij alweer vrij raar oer. Op internet circuleert een petitie ten gunste van Tialf die in je middeltijd al meer dan 100 keer tekenen is. En Olympisch en wereldkampioen Sven Kramer maakt het hem op Twitter sterk voor het Frieske I-stadion. In de omkrieten van Tialf zelfs binnen de reacties op stritten net verrassend. Ik vind het een hele strap. Dat is helemaal verkeerd. Ja, dat vind ik niet kunnen. Dat vind ik niet kunnen. Ik denk dat als het Almere wordt, dat heel veel publiek de sportiviteit niet meer zo zal beleven zoals ze het hier in Heerenveen beleefd hebben. Ik wil liever dat het in Heerenveen blijft. Het is voor Friesland natuurlijk hartstikke promotie. En mijn zoon en mijn dochter die rieden zelf ook op Tialf. Dus dit is mooi dichtbij. En ik denk dat als alles altijd naar de Randstad gaat, dat het wel jammer voor Friesland. Wat vind je zo leuk aan Tialf? Het is lekker groot. Wennenstrik dichtbij? Ja. Ik geloof dat het ook voor de schaatsport in Nederland een goede zaak is. En ja, ik twijfel er wel over dat de KNSB dat wel zo beseft. Maar ja, goed. Daar heb ik verder niks voor te zeggen. Wat is die mooiste herinnering aan Tialf? Nou, de eerste keer dat ik daar Europees kampioen was. Dat is iets waar je als man van dromen. En als dat dan lukt, dan is het natuurlijk super.